Okay. Oké. Geluid van mijn telefoon uit. Oké, goedenavond. Vanavond gaan wij leren over het maken van een cider. En ik zeg cider, want Nederland is het... de woord is cider, maar in Nederland wordt het soms uitgesproken als cider. En de woord cider betekent een volgorde. Want op de avond van Pesach, aankomende vrijdagavond, en als je buiten Israël woont, dan is het ook de tweede avond van Pesach, Motzei Shabbat, zaterdagavond, gaan wij de Seder vieren. Op die avond zijn er eigenlijk een aantal mitzvot, een aantal gewoonten. En om een vorm te geven, om te zorgen dat wij alle mitzvot op de juiste manier doen, hebben de Chachamim samengesteld een seder, of een seder, of een cider, hoe je dat uitspreekt, om te zorgen dat wij op de juiste, de beste manier de hele seder kunnen vieren. Nou, en vorige week had ik een les gegeven over die mitzvot van de avond van Pesach. Er zijn eigenlijk totaal, behalve de gewoonten en de gebruiken, etc., zijn er eigenlijk 10 mitzvot die wij doen op de avond van de Seder. Dat hebben we vorige week gesproken. Vanavond wil ik spreken over de 4 mitzvot. Want er zijn eigenlijk 4 speciale mitzvot. Die zijn bijzonder alleen voor de avond van de Sederavond. En dat gaan wij, in de loop van de Seder gaan we zien hoe we die 4 mitzvot bereiken. En het is belangrijk dat wij weten dat dit is een mitzvah, dit is een gewoonte, dit is een mitzvah deoraita, mitzvah van de Torah. En een mitzvah met de rabbananen, een rabbinale verplicht, een rabbinale mitzvah. Dus we gaan de seder, en ik begin eerst met de lezen van ik open even de Haggadah. In het begin van de Haggadah hebben wij die volgorde van de seder. En dat ga ik even beginnen met zingen van de volgorde van de seder. Ik ga niet de bladzijde noemen, want er zijn er zoveel verschillende Haggadot. Dus in ieder geval in het begin van de Haggadah lezen wij alle 15 onderdelen. Kahadesh, Orchatz, Karpas, Yachatz, Mahagid, Rachza, Motzi, Matzah, Maror, Korech, Shulchan, Orech, Tzafun, Beirach, Halel, Nirtza. Dat zijn in de simpele vertaling zijn dat gewoon de 15 onderdelen van de Seder. En we lezen dat, we zingen dat. En voor iedere deel van de Seder spreken we uit de naam van de onderdeel van de Seder. Om gewoon voor praktisch reden, om te weten waar zitten wij, hoe ver zijn we in de Seder. Maar dat is zoals in alles in het Jodendom heb je de simpele vertaling, maar je hebt ook de diepere betekenis. En dezelfde geldt ook met betrekking tot de 15 delen van de Haggadah. Iedere deel van de Haggadah heeft ook, iedere van de 15 delen heeft ook een diepere betekenis. En ik wil, we hebben het is een spoedcursus, het is een cursus tot 8:30. Dus het zal niet lukken om alle 15 delen de diepere betekenis ervan, maar in ieder geval de eerste paar wil ik toch even uitleggen wat de diepere betekenis daarvan is. Maar voordat ik daar begin, wil ik even voor alle duidelijkheid even noemen wat zijn de mitzvot van vanavond. In de loop van deze volgende 3 kwartier zullen wij aangeven wanneer wij bij een van deze 4 mitzvot zijn aangekomen. Wat zijn de 4 mitzvot? De mitzvot waar wij moeten wij focussen op deze avond. De 4 mitzvot zijn, ik begin eerst met de 2 mitzvot min Torah en dan de 2 mitzvot met de Rabbanan. De 2 mitzvot min Torah is het eten van een stukje matzah. Straks gaan we het over de details, hoe je dat op de juiste manier kan doen. Maar de mitzvah om de avond van Pesach, om een stukje matzah te eten. En dat is eigenlijk de mitzvah die vertegenwoordigt
de essentie van het hele feest. Een sederavond zonder matzah is zoals Chanukah zonder menorah. Of Purim zonder Megillat Esther. Of Rosh Hashanah zonder shofar. Matzah is de essentie van dit. Maar matzah, we eten de matzah omdat we zijn gevlucht uit Egypte. De deeg had geen tijd om te reizen. En daarom als ter herinnering daaraan moeten wij matzah eten Pesach. Dan hebben wij de andere mitzvah min Torah, dat is de mitzvah van Magi, de mitzvah van Vigadet Levincha. Het is een mitzvah om te vertellen over de uittocht van Egypte op de avond van Pesach. Te vertellen en te zeggen tegen een andere mens, we zijn vanavond vertrokken vanuit Egypte. Dat zijn de twee mitzvot min Torah. Dan hebben wij twee andere mitzvot, midrabanan, rabbinale mitzvot. Eén is het eten van de maror. En waarom is dat de rabbinale mitzvah? Het staat toch duidelijk in de Torah, al matzot merorim yochlu. Het staat duidelijk in de Torah, dat wanneer je de Pesach-offer brengt, moet je dat samen met matzot en maror eten. Het staat duidelijk in de Torah dat je de maror moet eten. Alleen, gezien het feit dat wij tegenwoordig geen Pesach-offer hebben, omdat we geen Bet HaMikdash hebben, en het hele mitzvah van het eten van maror is alleen een mitzvah die gaat samen met het eten van de Pesach-offer. Gezien we geen Pesach-offer hebben, hebben we eigenlijk geen verplicht. Is er eigenlijk geen mitzvah om maror te eten. Min Torah. Maar de Chachamim, de rabbijnen hebben ingesteld om niet te vergeten over de mitzvah van maror. En ook de gedachte van het herinneren aan de moeilijke tijden in de slavernij die we hebben meegemaakt. Daarom eten wij maror. Maar dat is een mitzvah met de rabbanan. En dan de andere mitzvah met de rabbanan is het drinken van 4 bekers wijn. Dus nogmaals, even in het kort. De 4 mitzvot, het eten van de matzah, vertellen de uittocht van Egypte, eten van maror en drinken 4 bekers wijn. Een algemene opmerking met betrekking tot die 4 mitzvot. Een belangrijke opmerking. En ik zeg het iedere jaar omdat ik merk dat de mensen die hier vergissen in deze mitzvah. Het is belangrijk, zeer belangrijk, dat je deze mitzvot doet op Pesach. Dat uiteraard. Maar als je een sederavond begint vroeger dan de officiële tijd, die eigenlijk een sederavond begint als het donker is. Want voordat het donker is het nog de vorige dag, is het nog geen Pesach. Het is ongeveer, in Almere weet ik dat het precies 9:15 is dit jaar. Als je elders in Nederland woont, dan zou het ongeveer dezelfde tijdstip zijn. Het is misschien iets voor 9:15 of iets na 9:15, maar ongeveer 9:15 is het donker. Alles wat je doet voor 9:15 is wel leuk en gezellig, maar het is geen Pesach. Dus als je de seder begint, je begint de seder met het maken van de kiddush. Dat is de eerste van de 15 stapjes. Als je die doet, als je die begint voordat het donker is, dan is het misschien fijne en lekkere wijn. Maar de mitzvah van de 4 bekers wijn heb je niet bereikt. Tenzij je later nog een extra beker wijn drinkt. En zorgt dat alle 4 zijn naar de donker. Dus een belangrijke punt om te zorgen dat je dat wel doet nadat het donker is. Oké, we gaan beginnen met de eerste van de 15 stapjes. Dat is de Kadesh. Het maken van de Kiddush. En het gaat niet lukken om alle 15 onderdelen diepere betekenis daarvan. Maar ik wil toch een aantal daarvan toch iets diepers doorgeven. Nou, de simpele vertaling is Kadesh. Kadesh, want je maakt Kiddush. Dus we kondigen aan dat we maken Kiddush. Maar wat is de diepere betekenis van Kadesh? De diepere betekenis van Kadesh komt van het woord lekadesh. Om heilig te maken. Wat is heilig? Heilig betekent jezelf afzonderen. Hashem, wij zonderen onszelf af van de wereld. En we gaan ons richten aan Hashem. We beginnen de sederavond en we zeggen vanavond is een heilige avond. En nu zijn we heilig. We maken kiddush. En eigenlijk de betekenis van kiddush, de betekenis van heilig maken, is eigenlijk iets wat moet een invloed hebben ook op de rest van het jaar. Dat ook, ik bedoel niet dat we de hele jaar ons moeten afzonderen van de wereld. Maar toch, iedere dag
neem een deel van de dag. Een uur van de dag. 5 minuten van de dag. 1 minuut van de dag. En zorg dat kijk, de hoeveelheid, de kwantiteit is niet zo belangrijk. Het gaat om de kwaliteit. Dat iedere dag, zelfs als je niet de tijd hebt, niet de mogelijkheid hebt om meer tijd daaraan te besteden, om iedere dag minstens 1 minuut, of een paar minuten, om jezelf af te zonderen, of je bezig bent met een gebed, of je bezig bent met Torah leren, of je bezig bent met andere heilige dingen, om je af te zonderen. Dat is dus de betekenis van Kiddush. Dan, nadat we de Kiddush maken, hebben wij orgaat. We gaan de handen wassen. Dat is deel 2 van de seder. Dus ik wil even, als wij bij iedere keer dat we een mitzvah, een van de 4 mitzvot hebben gedaan, zal ik dat even noemen. We hebben nu een kwart van een van de mitzvot gedaan. Kiddush. We hebben de Kiddush gemaakt. Ik ga niet de sederschotel zelf uitleggen, want daar hebben wij nu geen tijd voor. Maar er zal wel zeker andere mogelijkheden zijn op andere shurim of op andere svarim, op andere mogelijkheden op het internet om daar verder te overlezen. Dus de tweede deel is orgaat. We gaan onze handen wassen, want wij gaan straks een stukje groente dopen in de zoutwater. Officieel, als je groente doopt in iets, moet je je handen wassen. De hele jaar zijn we daar niet zo voorzichtig. Op de avond van Pesach doen we dat expres wel, zodat de kinderen zullen vragen, waarom heb je dat gedaan? Want de bedoeling is dat we proberen stimuleren kinderen vragen te stellen. En eigenlijk, dat stimuleren van vragen te stellen, is iets wat niet alleen behoort, dat wordt extra benadrukt op de avond van Pesach. Want het staat op de avond van Pesach, Vigadeta levincha, je zou het vertellen aan je kinderen. Dus het is goed dat kinderen vragen stellen. Maar eigenlijk het hele jaar is de Jodendom stimuleert dat wij vragen stellen. En daarom doen we iets anders, iets apart. Trouwens, karpas, een diepere betekenis van het woord karpas, van het gebeurtenis van karpas. Wat is karpas? Ik zie dat ik probeer het te houden alleen bij de gewone vertaling van de Haggadah. Anders redden we niet de hele steden. Als we straks later wat meer tijd hebben, dan gaan we daar later wat meer tijd aan besteden. Oké, dan gaan we naar de volgende deel van de seder. En dat is Yachats. We breken de middenste matzot. We hebben 3 matzot. Onder de sederschot hebben we 3 matzot. We nemen de middenste matzot, Yachats. We breken die in 2 helften. En de grote helft leggen we apart voor de afikoman. Die eten we later. Dan hebben we de kleine deel, de kleine helft, die blijft tussen de 2 hele matzot. Dan gaan we naar de volgende deel van de seder. En dat is Magid. En bij die en trouwens, bij de handenwassen voor de karpas moet je voorzichtig zijn dat je niet een bracha maakt bij de handenwassen. Oké, we beginnen de Magid. We beginnen voordat we de Manishtana uitspreken, schenken we de tweede beker wijn in. En wij zingen of wij vertellen de Manishtana. De 4 vragen, de bekende vragen. Waarom is dit avond anders dan alle andere avonden? Waarom eten wij chametz? Waarom eten wij matzah? De hele jaar eten wij chametz en matzah. Waarom eten wij alleen matzah? Waarom eten wij maror? Waarom dopen wij 2 keer? En waarom leunen wij? En dan beginnen wij met de antwoord. Avadim hayinu lefarab en Mitzrayim. Want we waren slaven naar Paro en Mitzrayim. En Hashem heeft ons uitgehaald uit Egypte. Hoe meer je vertelt, hoe beter. Een echte sederavond kan soms urenlang duren. Ja, ik kan nog herinneren, als kind kwamen wij de volgende ochtend naar shul. En de shuldienst begon meestal op de eerste dag Pesach. De tweede dag Pesach wat later dan een gewone shuldienst.
Omdat mensen waren heel laat wakker. En we hadden met elkaar gesproken van hoe laat waren jullie klaar? Om 2 uur of 3 uur of 4 uur. En zedagavond, als je het juist doet en je doet alles zoals het hoort. Ten eerste wacht je totdat het donker is om te beginnen, uiteraard. Want voordat het donker is het nog geen Pesach. Maar, en als je dan alles doet zoals het hoort, dan kan het een tijdje duren. Dan vertellen wij lezen we een aantal stukjes, onder andere over de 5 rabbijnen die zaten in Bnei-Brak. En ze hebben verteld over het verhaal van de uittocht van Egypte de hele nacht, totdat een leerling in zijn gekomen en hebben gezegd: het is al de tijd om de Kriyat Shema Shel Shachrit te lezen. En dan lezen we over de 4 zonen, de Chacham, de Rasha, de Tam, de She'ene de Elishol, dus de wijze, de goeie, de tegenovergestelde van de goeie, de simpele en degene die niet eens de vraag kan stellen. En zoals de Lubavitcher Rebbe heeft vaak over gesproken, ook als je alle 4 zonen hebben één ding gelijk, ze zijn allemaal toch aanwezig bij de Sederavond. Of ze nou een Chacham, of een Rosh, of een Tam, of een Ideel Ishol. Maar ze zijn wel aanwezig bij de Sederavond. Maar helaas is er ook een 5e zoon. En de 5e zoon, dat is de zoon die niet aanwezig is. Die helaas niet aanwezig is bij de Sederavond. En het is onze plicht als Joodse gemeente, als Joodse volk, om te zorgen dat er geen 5e zoon zal zijn. Dat iedereen die weer alle kennissen. En als je een familie of kennissen hebt die weten dat die niet bij een Sederavond zijn, om alles te doen om te zorgen dat die zal aanwezig zijn bij een Sederavond. En dan lezen we nog een paar andere stukjes over de slavernij. En dan zingen wij, op een gegeven moment zingen wij Vehisha Amda. En we zien Vehisha Amda hebben we zeggen dat Vehisha Amda Lavotenu Lanu, dat ondanks in alle generaties, ook wanneer ze hebben ons geprobeerd te vernietigen, heeft Hashem ons geholpen. En ik denk dat helaas kan je zeggen dat het heel van toepassing in de tijd, wanneer wij leven, de moeilijke tijden die we meemaken, en wat we in de laatste paar weken wat we hebben meegemaakt in Israël, dat ondanks alles wat we meemaken, moeten we nooit vergeten, maar Kadosh Baruch Hu Matzilenu Mi'adam, Hashem zal ons helpen. En we zingen dat. Ik zal een van de er zijn een aantal melodieën voor Vehisha Amda, maar ik zal één voorbeeld van een melodie van Vehisha Amda zingen. Dat is een melodie, gezien dat vandaag ook een bijzondere dag is. Vandaag is op de Joodse kalender is vandaag 11 Nisan. 11 Nisan is ook de geboortedag van de Lubavitcher Rebbe 120 jaar geleden, 1902. En dus zal ik een melodie zingen die de Lubavitcher Rebbe heeft aan de Chassidim geleerd over deze woorden Vehisha Amda Lavotenu. En bij het lezen of bij het zingen van Vehisha Amda is het gebruikelijk om de beker wijn, de tweede beker wijn die we nog niet hebben gedronken, om die vast te houden. En trouwens, bij het vasthouden van de beker wijn, dat is iets algemeens, het geldt voor alle 4 bekers wijn. We pakken even de beker wijn met de rechterhand. We leggen die neer naar de linkerhand. En dan leggen we dat weer in de palm van onze rechterhand. Dus nogmaals, we nemen de beker wijn. Ik heb hier geen beker. Hier heb ik dit moet je niet gebruiken bij de Sederavond. Ja? Maar je neemt de beker wijn in de rechterhand, je legt het neer in de linkerhand. En dan leg je dat in de palm van de rechterhand. En je moet zorgen dat de beker wijn minstens 3 tfachim hoog is. Dus dat geldt voor alle 4 bekers. Een tefach is ongeveer een hand. Dus ongeveer 10 centimeter. Dus 3 tfachim is ongeveer 30 centimeter hoog. Moet je vasthouden bij het maken van de kiddush. En bij de brachot van alle 4 bekers wijn. Een andere, nu dat we toch over de bekers wijn hebben. De mitzvah is bij voorkeur om wijn te drinken. Dus niet druivensap. De beste is rode wijn te drinken. Als je geen rode wijn hebt, kan je ook witte wijn gebruiken.
En in het geval wanneer dat niet mogelijk is, dus sowieso voor kinderen, maar ook voor mensen die dat niet kunnen tegen wijn, die echt niet kunnen, dan kan je ook, bij noodgeval kan je ook druivensap gebruiken. Dus beter tegenwoordig maken ze ook die wijnen met heel laag percentage alcohol. Dus dat is ook een mogelijkheid als je dat wil doen zoals het hoort, echt. Om wijn te drinken, dan kan je ook een heel laag alcohol wijn kopen. En op die manier kan je dat op de... En de mitzvah is eigenlijk om bij voorkeur alle 4 keer om de hele beker wijn te drinken. En de beker wijn moet een shiur van een reviet hebben. Een reviet is minstens 86 cc. Er is ook een mening dat het moet 120 cc is, maar de algemene aangenomen mening in de halacha is 86, dus minstens 86 cc. En er zijn geen bekers. En je voelt de beker helemaal, helemaal vol, want je wil een volle bracha. Dus er zijn geen bekers in de maat van 86 cc. Maar ze maken bijvoorbeeld bekers van 100 cc. De gemiddelde maat is meestal 120, 150 cc. Maar ze maken ook wat kleine bekers van 100. En het is bij voorkeur beter om de hele beker wijn iedere keer te drinken. Maar goed, dan zingen wij Vehisha Amda. En ik zal even een voorbeeld van een melodie van Vehisha Amda, die de Lubavitcher Rebbe heeft gezongen. Vehisha Amda la'avoteinu velanu shelo echad bilvad Amad aleinu lechalotenu Yela shebechol dor vador Omdim aleinu lechalotenu V'hakadosh baruch hu Matzilenu miyadam. Dan leggen we de beker wijn neer. En dan gaan we verder met de rest van Magid. We zijn dus nogmaals bezig met het lezen van de Haggadah over de uittocht van Egypte. En we eindigen met bijna bij het einde van de Magid lezen wij over de 10 plagen. En het is gebruikelijk bij ieder van de 10 plagen ook een paar woorden voor de 10 plagen. Dan bij Esher Timrot Hashan en ook de afkorting van de 10 plagen. Om een beetje wijn te schenken. Er zijn er 2 gewoontes. Eigenlijk sommigen leggen even een vinger in de beker wijn. En halen een beetje wijn uit de beker. Sommigen schenken een beetje wijn. Er zijn er verschillende gewoontes. Maar de kabbalistische uitleg van waarom schenken wij, waarom nemen wij een beetje wijn uit uit de beker voor de 10 plagen. Het staat dat Yaim is Samech Leva Anashim. Het staat dat wijn heeft een kracht om mensen vrolijk te maken. Wijn vertegenwoordigt simcha. En we zien ook bij de Sederavond, als je genoeg wijn drinkt, dan ben je besimcha. Dat brengt simcha, dat brengt vreugde. Zegt de Haggadah tegen ons, dat wanneer iemand aan het lijden is, bij de 10 plagen lezen wij over het lijden van wie? Niet over onze beste vrienden. We hebben het over het lijden van de Egyptenaren. Mensen die hebben de slechtste dingen gedaan tegen de Joodse volk. Maar toch zijn het mensen. En mensen die lijden, als een andere mens aan het lijden is, kan onze simcha, onze vreugde niet volmaakt zijn. Wij kunnen het niet hebben dat een andere mens moet lijden. Ook terecht of onterecht, maakt niet uit. Het feit dat een andere mens moet lijden, is onze simcha, onze vreugde niet volmaakt. En daarom nemen wij een beetje wijn weg. Iedere keer dat wij een van de 10 plagen noemen, moeten wij een beetje wijn schenken. Of met onze vinger een druppel wijn weghalen. Om dat te vertegenwoordigen. En dan gaan we verder met de Ilo Tzianu, Dayenu. We zingen de bekende liedje Dayenu, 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 Dayenu. Oké, genoeg. Dayenu betekent genoeg. En dan aan het einde van de Dayenu, we zingen nog een ander liedje, Allah gaat kama we kama. En dan Rabbi Gamliel heeft gezegd, degene die 3 woorden niet heeft gezegd, heeft de mitzvah van Pesach niet gevierd. Daarom is het heel belangrijk dat wij deze 3 woorden noemen. Dat is Pesach, Matzah en Maror. Dan leggen wij uit de betekenis van de 3 mitzvot.
Pesach is over de Pesach offer. De matzah is over de mitzvah van eten van maten. Als we lezen een klein stukje daarover en wij wijzen met onze vinger naar de matzah. Dezelfde is ook met de maror. Als we zeggen de stukken die spreekt over de maror, verwijzen wij met onze vinger naar de maror. En dan zeggen wij, beëindigen wij, dit is ook een belangrijke stuk, en volgens sommige meningen, als je die stuk niet hebt gezegd, heb je ook de mitzvah van Pesach niet bereikt. Bechol dor vador, chaya vadam lirot et atzmo. 1 seconde, excuses. Ik pak even een beker water. Chaim. Oké. Oké, dus dus er zijn er meningen die zeggen dat als je deze stukje niet uitspreekt, begol door vador, heb je de mitzvah van lezen van de Haggadah niet bereikt. Dus daarom is het belangrijk dat wij zeggen, begol door vador, chaya vadam lirot et atzmo, ki'ilu hayatza mitzrayim. En iedere generatie zijn we verplicht om onszelf te zien alsof wij zelf zijn vertrokken vanuit Egypte. Want hiermee wil de Haggadah een belangrijke basis in het Jodendom aan ons leren. Er zijn mensen die denken dat we komen bij de Sederavond om een gezellige Sederavond te vieren. Want wij herdenken een gebeurtenis van duizenden jaar geleden. Duizenden jaar geleden zijn we slaven geweest. En nu zijn we vrij gelukkig, dankzij wat toen is gebeurd. Maar de Haggadah benadrukt dat begol door iedere generatie vertrekken wij vanuit Egypte. Want Yetziat Mitzrayim betekent niet alleen de letterlijk fysiek vertrekken vanuit Egypte, maar Yetziat Mitzrayim is de vertrekken vanuit de spirituele Egypte. Mitzrayim komt van het woord Meitzarim. Meitzarim betekent grenzen, beperkingen. Iedere mens heeft de eigen persoonlijke Mitzrayim, de persoonlijke beperkingen. Dingen die je terughoudt om verder te gaan, om verder te groeien. Want hoeveel succes je zal hebben in je leven. En er zijn mensen die doen het goed. Op het spirituele gebied, op het fysieke gebied. Het gaat goed. Maar hoe goed het gaat, zijn er bepaalde grenzen. We maken ons voor onszelf grenzen. We zeggen, dit kan ik doen. Ik wil miljonair worden. Waarom miljonair? Waarom niet biljonair? Je maakt voor jezelf een bepaalde grens. Ik ben blij als ik miljonair ben. Ik hoef niet biljonair te zijn. Dat heb ik niet nodig. Je maakt jezelf al een bepaalde grens. Ook spiritueel gezien. Ik vind het geweldig als ik iedere dag een uur Torah leert. Geweldig. En waarom niet 2 uur? Waarom niet 5 uur? Dus het maakt niet uit op welke gebied. We hebben altijd voor onszelf. We hebben bepaalde grenzen, beperkingen die we hebben in ons leven. En je ziet het Mitzrayim betekent dat verleggen van die grenzen. En zeggen van Hashem geeft ons de kracht om die grenzen te breken. En meer te bereiken in ons leven. Dingen die wij dachten. Iedereen heeft soms dingen. Denkt dat zou mij nooit lukken. Dat zou mij nooit lukken. Want ik ben niet in staat om dat te doen. Ik heb de grens. Ik heb een Yetzirah. Ik heb een stem van binnen die zegt. Dat kan ik niet doen. En Pesach leert ons dat iedere jaar, dus als we zitten bij de Sederavond, behalve de simpel
gewoon doen van de mitzvot. Is het belangrijk dat wij beseffen dat er enorm kracht aanwezig is. Die geeft ons de kracht om ook na de Seder, de rest van het jaar, om die grenzen doorheen te breken. En ook ook op het gebied van gezondheid van onszelf, gezondheid van onze kinderen, van onze geliefde familieleden. En we denken, dat zal nooit lukken. Nee, er zijn geen grenzen. Wij kunnen, als wij willen, en als wij van Hashem vragen, kunnen wij alles bereiken. Dus dat is Yetziat Mitzrayim. Dat zeggen wij met Bechol Dor Vador. En als we klaar zijn met Bechol Dor Vador, dan nemen wij weer de beker wijn. En wij beëindigen deze deel van de Seder, de Magid. En wij zingen de Hallel. En aan het einde van deze bracha drinken wij de tweede beker wijn. Met het drinken van de tweede beker wijn hebben wij nu 1,5 van de 4 mitzvot gedaan. We hebben de tweede van de 4 bekers wijn gedronken. En we hebben de mitzvah van Magi, de mitzvah van Vigaret Levincha, de Torah verplicht. Dus 1 van de Torah verplichten hebben wij al gedaan. En 1,5, dus 2 van de 4 bekers, 1,5 van de rabbinale verplichten ook bereikt. Excuses. Oké, dan gaan wij verder. Nadat we de tweede beker wijn hebben gedronken, we gaan onze handen wassen. En rachtza. En bij deze keer moeten we wel een bracha maken. En na de rachtza moeten wij motzi matzah, bij de bracha van motzi, nemen wij alle drie, degene die de sederschotel vast, de seder leidt, of degene die sederschotels hebben, nemen alle 3 matzot, of 2,5 matzot, de bovenste matzah, de middenste, de gebrokene matzah, en de onderste matzah. En wij maken de bracha van Hamotzi lechem min haaretz. Daarna laten wij de derde matzah, laten wij die los. En maken de tweede bracha van Asher Kiddushanu Mitzvotav V'Tzivanu al achilat matzah. En daarna eten wij een stukje van de bovenste matzah en van de middenste matzah. De derde matzah gaan we straks gebruiken. En van iedere matzah moeten wij een kezayit, een maat van een kezayit eten. Wat is een kezayit? Nou, een kezayit is ongeveer, een kezayit is volgens de meeste meningen 27 of 28 gram. En als je de echte handgebakkene matzot gebruikt, dan is dat ongeveer, en dit is afhankelijk van hoe dun de matzah is, maar het is ongeveer een derde van de matzah. Een derde van de grote, ronde, handgebakkene matzah is ongeveer, en je kan met een weegschaal voor Yom Tov, kan je er even op een weegschaal doen, om te kijken, om even een idee te krijgen hoeveel je nodig hebt om een kezayit te hebben. Nadat je, dus de mitzvah is om 2 kezetim te eten, dus een kezayit, 28 gram van de bovenste matzah, 28 gram van de middenste matzah, en dat moet je dat eten, kedei achilat pras. Kedei achilat pras is binnen 4 minuten. Dus je moet ongeveer, laten we zeggen, ongeveer 2/3 van een matzah, moet je dat eten, zonder ook zonder dat dopen in de zout, want het moet puur matzah zijn. En het is gebruikelijk dat wij leunen op onze linkerkant. Dus leunen op de linkerkant binnen 4 minuten. En zo een groot stukje matzah te eten, valt niet mee. Als je het goed doet, is het niet. Als je het doet zoals het hoort, is het niet makkelijk. Nou, belangrijke punt is om niet te vergeten, is om de echte mitzvah van achilat matzah te bereiken, hoef je niet 2 kezetim te eten. Als je 1 kezayit eet, dan heb je al de mitzvah van het eten van matzah. De mitzvah van het eten van matzah is om een kezayit, de maat van minstens 27 of 28 gram te eten binnen een bepaalde tijd.
Er is een gebruik, het is een gewoonte om 2 kezetim te eten. Dus mocht het iemand niet lukken om 2 kezetim te eten, dan heb je toch de mitzvah bereikt. Dus even dat we gefocust zijn op de mitzvah. Dus als je alleen maar 1 kezayit eet, en ook als je niet leunt of drinken kan, heb je toch de mitzvah bereikt van het eten van een stukje matzah. Dan, nou de vraag is, hoe doe je dat even praktisch als je zit bij een sederavond? Stel voor dat je hebt 20 mensen rond de tafel. En er is 1 persoon die heeft de zijde schotel met de 3 matzot. Hoe ga je nou voor 20 mensen in kezayit aan iedereen, daar heb je niet genoeg in die 2 matzot. In de 1,5 matzah heb je niet genoeg voor kezetim voor 20 mensen. Dus wat we doen is, voordat we gaan de handen wassen, moeten je voorbereiden dat iedereen de matzah heeft, al een stukje matzah, al kant-en-klaar. Of 1 kezayit, en de mensen die kunnen 2 kezetim, matzah om klaar te eten. En nadat degene die de seder leidt, heeft de bracha gemaakt op de bovenste en de tweede matzah, dan maakt iedereen ook dezelfde bracha, de 2 brachot, en eet de matzah. En die matzah van de zijderschotel kan je ronddelen rond de tafel. Iedereen neemt een klein symbolisch stuk van die matzah, van de bovenste en van de middenste matzah, samen met de maat die ze nodig hebben om de mitzvah te vervullen. En zo heb je zowel de juiste maat wat je nodig hebt en de matzah van de zijderschotel. Dan komt de tweede, dus inmiddels hebben wij al, om focus te blijven, inmiddels hebben wij 2,5 mitzvot gedaan. We hebben de 2 mitzvot van de Torah al bereikt. 2 mitzvot met de Torah is eten van matzah en eten en vertellen van uit van Egypte. En voor de 2 mitzvot met de Rabbanan, voor de rabbinale mitzvot van 4 bekers wijn, hebben we 2 van de 4 al bereikt. Dus we hebben al 2,5 van de 4. Dan gaan we nu nog een mitzvah doen, dat is de maror. We eten een stukje maror. Dat moet ook een kezayit. Maar een kezayit maror is 19 gram. Dus minstens 19 gram. Een mengsel van gebruikelijk dat je neemt echte mirikswortel. Maar je doet dat ook in de Romeinse sla. En Romeinse sla moet je van tevoren goed nakijken voor dat er geen beestjes daarin zitten. Want als beestjes erin zitten, is het niet kosher. Dus je moet goed wassen en goed droog maken. En dan doe je de maror, de mirikswortel, in de Romeinse sla. En samen, dus de Romeinse sla met de mirikswortel moet samen minstens 19 gram zijn. Als je 18 gram hebt van de Romeinse sla en 1 gram van mirikswortel, heb je toch de mitzvah bereikt. Het hoeft niet per se dat je, maar het is wel gebruikelijk dat je genoeg neemt dat je een beetje, dat je het voelt. En als je dat eet, je eet dat zonder leunen, want leunen vertegenwoordigt vrijheid. En maror is juist het tegenovergestelde van vrijheid. Dus we eten de maror. Nu hebben wij dus 3,5 van de 4 mitzvot bereikt. 2 mitzvot met de Torah. Eten van de matzah. Vertellen de uittocht van Egypte. En we hebben de mitzvot met de Rabbanan. De eten van maror. En 2 van de 4 bekers. Dus we hebben nog een halve mitzvah te gaan. Nog 2 bekers wijn moeten we drinken. En dan hebben wij alle 4 mitzvot van de sederavond vervuld. Dan korech nemen we de derde matzah. En we nemen een kezayit weer 28 gram van matzah. Met nog een stukje maror. Met nog 19 gram van maror. En we eten dat samen. Ook leunen. Uiteraard op de linkerkant. En inmiddels hebben we al 3 kezetim gegeten. En ik moet zeggen dat er is een mening in de halacha, hoewel het niet de aangenomen mening is. Er is een mening in de halacha die zegt dat 9 gram is al een kezayit. Nou, in de halacha wordt het volgens de meesten niet aangenomen. Maar in het geval dat iemand moeite heeft. Want er zijn totaal 5 kezetim in de avond van Pesach. En dat is een heleboel matzah.
wat je heel snel moet eten. Dus in het geval dat iemand dat niet kan, zijn er meningen die zeggen dat voor de rest van de kezetim, de eerste kezayit is echt de mitzvah min Torah. Wil je geen risico nemen dat je mitzvah niet hebt bereikt, dan moet je minstens 27 of 28 gram eten. Trouwens, als je uitdeelt aan de mensen, moet het meer dan 27, 28 gram. Maar er zijn kruimels die niet in je mond komen. Dus je moet eigenlijk rekenen van ongeveer 30, 31 gram. Als je het op een weegschaal doet. Ja? Maar er zijn er meningen die zeggen, oké, voor de eerste kezayit 27, 28 gram. En voor mensen die dat niet kunnen, en die willen ook de andere kezetim, dan kan je ook, omdat er wel een mening is die zegt dat ook 9 gram een kezayit is, kan je voor de andere kezetim kan je ook 9 gram gebruiken. Dus beter indien mogelijk om 28 gram voor alle 5 kezetim, maar daar is wel ruimte voor. Dan hebben we Shulchan Orech. En dat is de maaltijd. Nadat we klaar zijn met het eten van de maat en maror. En eten wij een feestelijke maaltijd. En je eet vis en je eet vlees. En je eet op Shabbat is het gebruikelijk om vis en vlees te eten. Maar vooral op Yom Tov is het echt een mitzvah min Torah. Het verplicht op Yom Tov, iedere Yom Tov, om vlees te eten. Dus je bent de enige die vrijgesteld is van eten van vlees op Yom Tov, is iemand die het echt niet lekker vindt. Maar als je het lekker vindt en dat je niet en je bent niet allergisch voor uiteraard, dan ben je verplicht om vlees te eten op Yom Tov. En na de maaltijd nemen wij na de maaltijd nemen wij mosterd. Nee, dat kan niet, want mosterd is ten eerste willen we geen mosterd na de maaltijd, maar mosterd is ook mosterdzaden, dat zijn de kitniot, dus dat kan sowieso. Dus maak er geen zorg. Die avond krijg je geen mosterd na de maaltijd. Dan hebben wij aan het einde van de maaltijd krijg je in plaats van mosterd krijg je het safoen, krijg je de afikoman. We nemen de half mate van het begin van de tijd weggelegd, die gaan wij nu eten. Weer mate. En die vertegenwoordigt de Pesachoffer. De Pesachoffer moesten zij eten na afloop van de hele maaltijd. Dus daarom moet het weer en kezayit weer 28 gram van en omdat het vertegenwoordigt volgens sommige meningen ook de Korban Chagiga, ook de andere offer. Daarom zijn er meningen die zeggen dat je bij de afikoman 2 kezeten moet eten. Nou, ik ben bij vele seders geweest. En ik kan het tellen meestal op 1 hand de mensen die het lukt aan het einde van de seder om nog 2 kezetim te eten van matzah. Ja? Dus maar goed, als je het helemaal goed wil en als je het kan, 2 keer 28 gram matzah eten. Als dat niet lukt, doe maar in ieder geval 1 keer 28 gram. Mocht dat ook niet lukken, doe maar tenminste 9 gram van matzah. Dat je in ieder geval een stukje matzah eet in de afloop van de maaltijd. Dan schenken we de 3e beker in. We gaan benchen. En dat is berag. En aan het einde van de benchen drinken wij de 3e beker wijn. En dan schenken wij de 4e beker wijn. En wij doen het deur open van de Yahweh Navi. En we eindigen de seder met wat liedjes. Hallel, Nirza. We lezen de Hallel. En een aantal andere delen die wij ook komt voor in de ochtendgebed van Shabbat. Kilo Olam Chasto, Hodel Hashem Kitov Kilo Olam Chasto. En die Shmat Kochai en Shochenad. En het wordt beëindigd meestal vaak met Chazanut, met zingen. En iedereen is nu inmiddels naar de 3e beker wijn. Dus de sfeer is al hartstikke gezellig. En dan beëindigen wij. We hebben nog 1 puntje die wij moesten nog doen om alle 4 mitzvot te halen. Dat is nog 1 beker wijn. En na de Nirza drinken wij de 4e beker wijn. En dan zijn we klaar met de seder. Als je dat doet, heb je de 4 bijzondere mitzvot van de sederavond bereikt. Het eten van matzah, vertelnatig van Egypte, eten van maror en drinken 4 bekers wijn. Dus ik heb nu helaas, omdat ik moet nu weg, heb ik helaas geen tijd voor vragen, mocht die zijn. Maar ik wil iedereen
een Chag Pesach Kasher V'Sameach, een kosher en een vrolijke Pesach wensen. En hopen wij, we zeggen L'Shana Haba Yerushalayim, en de betekenis van we zeggen aan het einde van de seder, volgend jaar Yerushalayim, betekent niet dat we een hele jaar moeten wachten voor de komst van Mashiach. Betekenis is dat meteen die avond van Pesach hopen wij dat Mashiach komt en dan zijn we automatisch volgend jaar in Yerushalayim. Dus ik hoop dat we dit jaar, uiteraard gaan we Pesach vieren in Yerushalayim samen met Mashiach en hoop jullie allemaal daar te zien bij de Kotel. Ik zal voor jullie een plaats reserveren bij de Kotel Amaravi en samen hoeven niet naar de Kotel, we kunnen binnen de Beit HaMikdash gaan we daar Pesach vieren, samen met het hele Joodse volk. Chag Sameach en alle beste. חג שמח, תודה רבה. Oké. Graag gedaan. חג שמח. חג שמח. תודה רבה.